De Suriname-Chinese Business Alliance kan gezien worden als het materialiseren van een wens van de Chinese zakengemeenschap in Suriname. Dit zei president Chandrika Prasad Santokhi gisteren tijdens een toespraak bij de onthulling van het naambord van deze zakelijke alliantie. Het staatshoofd heeft de rol van de Chinese zakengemeenschap benadrukt, als ook het belang van samenwerken met de Volksrepubliek China. Hij toonde zich ingenomen om deelgenoot te zijn van het moment waarbij de Chinese ondernemers een nieuwe tijdsfase inluiden. Initiatiefnemer en voorzitter van de Suriname Chinese Business Alliance, Ma Xiong Rui, meent dat de Chinese ondernemers in diverse sectoren heel hard werken en een reële bijdrage leveren aan de welvaart en het welzijn van de samenleving. Xiong Rui merkt op dat er behoefte was aan een sterke organisatie die luistert, begeleidt en de belangen van de ondernemers behartigt. Tegen deze achtergrond is de zakelijke alliantie opgericht.